Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. No hoor not lo, tambri pinu srefi, una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet jullie van harte welkom. Vanmorgen om 4 uur heeft zich heel triest plaatsgevonden aan de Wakachopu-straat, nummer 38. Heeft een brand zich voortgedaan waarbij ook een 75-jarige man, genaamd Lawrence Apinsa, is overleden. En dit is heel triest. Hoe de brand is ontstaan is nog onbekend. De brandweermannen zijn ook nog bezig met het onderzoeken. De brand is wel vanmorgen om 4 uur begonnen. En tijdens het blussen zijn de brandweermannen dus geconstateerd met de 75-jarige meneer. En ja, het is heel triest. Zoals u hier ziet is wel best wel alles afgebrand. En de Wakachopu-straat is ook afgesloten gedeeltelijk voor verder onderzoek. Wat ik ook heb vernomen van paar omstanders is dat zij de brand zagen en dus probeerden die 75-jarige man uit het huis te halen, maar dat is helaas niet geslaagd. Waardoor het heel mis is gelopen. En dus wensen wij de families heel veel sterkte en ook heel veel kracht toe.
Kijkers, nogmaals attendeer ik het op de Surinaamse bevolking om heel voorzichtig te zijn met hun huis. Vooral hoe het nu een heel droge tijd zal komen. En dus kan elk ding in brand vliegen door de kleine vonk of door een kleine vonk te krijgen. Dus kijkers, laten wij heel voorzichtig zijn met wat betreft vuur en waar wij bepaalde dingen aansteken, zodat ons leven en ook van een ander niet in gevaar komt te staan. Kijkers, u heeft het gezien, het is heel triest. Nogmaals wens ik de familie heel veel sterkte en kracht toegewenst. En kijkers, dit is heel triest nieuws voor vandaag. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat. Ik wens u een fijne dag verder. En nogmaals, laten wij voorzichtig zijn en ook een ander beschermen. Kijkers, hier zijn wij met een van de omstanders. Mevrouw Saitan. Niet weten. Aigo. Nou, je bent je abrand. Die de maand om voor u. Ja, half 4. Half 4. Half 4. En dan is dat per abrand bij begin eigenlijk? Ik begin naar eerste camera. Na eerste camera. Naar balkon. Oh, maar in een chiffre van abrand begin of zo? Nee, ik ben pas begin. Ik ga door zien. Abrand bij de kaba. Oh, en abra amasa kode de ina of zo? Ino bamang je pama? Uno be ma je pemora. Paya de begin kaba. Oh, dus dat die brandweer kon dat eigenlijk de machine samen. Dat denk ik sa afvallen. Oké. Kijkers, u heeft het gehoord, het is heel triest. Maar zoals ik u daarnet ook aangaf, het is beter voorzichtig zijn, jezelf beschermen en ook een ander. Dank u wel.